Op de gevel van dit imposante appartementen- en kantorencomplex staat nog de vroegere bestemming, vakschool. En wel een vakschool voor meisjes. Veel dochters uit boeren- en binnenstandsgezinnen uit de wijde omgeving van Coevorden zijn hier vanaf 1924 opgeleid tot ideale huisvrouw. De doelstelling van de school werd vrij verwoord in de jubileumuitgave bij een 10-jarig bestaan. Een vrouw die goed koken kan, die de naald weet te hanteren bij het verstelwerk en ook kan maken japonnen voor zichzelf en kleding voor jongens en meisjes, is in een burgergezin toch maar veel waard. Deze doelstelling bleek zo aansprekend dat ook oudere meisjes met een hogere opleiding daarna toch nog een aantal jaren de vakschool bezochten om ideale huisvrouw te worden. Het ontwerp van het prachtige monumentale schoolgebouw was van de hand van de Coevorder architect Benning. De bouwstijl is de beroemde functionele stijl van de Amsterdamse school. De Amsterdamse school kenmerkt zich door bouwelementen die door het metselwerk in verschillende vormen zelf de nodige expressie aan het gebouw verzorgen. Ook het smeedijzer hekje met sierelementen voor het gebouw is kenmerkend voor deze stijl. De Coevordenaren vonden het gebouw prachtig, getuige de erebijnaam Paleis van het Noorden. In de jaren na de Tweede Wereldoorlog kreeg de school steeds meer het karakter van een normale huishoudschool. In 1988 volgde een fusie met de lagere technische school. Het schoolgebouw kwam leeg te staan en werd na een periode van ernstige vernielingen volledig gerestaureerd en in gebruik genomen als appartementen- en kantoorgebouw.